Aan de bezuiniging van de provincie op maatschappelijke organisaties Troginnen kennen onder andere het COC, Sensor en Toomba haar taken net meer uitvieren. Deputaire Steden met van doel de komende jaren de subsidie op alle organisaties weer om te brengen. Voor een organisatie budget dat zij het grootste pad van haar budget kwijtraait. Het baggerwerk in Grauw is uitgesteld tot na december. Dat is een chinslag voor gewoon watersportondernemers, omdat het op een tal plekken in de haven te ondiep is voor zielschippen. Het werk hier al voor december kleerwijze matten, maar de provincie wil uitstellen omdat de blikken in een van de vjetten met tarre versmarrig is. Binnenboekwinkel De Toverlantaarn in Ljouwen sluit mogelijk definitief de dwarm. Eigenaresse Antoinette van den Berg maakt uit haar tijdelijke winkel en kent nog lang net waarom naar haar oude paan onder kelders. Die winkel waard zwier schijnt door de brand van oktober vlieden. Van den Berg wil net weer tijdelijk verhuizen. Gert-Jan van Beek is ontslagen als trainer van FC Nuremberg. Dat heeft de club uit de Duitse Bundesliga juist bekendmaken. De club van de jobbegeerste trainer heeft van de Jochen laatste wedstrijden 8 verlen en 3 genoten degraderen. De jerdere trainer van SC Heerenveen, die in Nuremberg begon, na die 1 september vliegen ontslaan weer bij voetbalclub AZ. Joen eerst een bui, vannacht kans op mist en het wordt 8 graden. Wanneer eerst mist, dan rennen de temperaturen op ons maximaal 21 graden. Middags plaatselijk een tal buien. De eerste wind is zwak of matig.